Basisschool de Gielgworde in Lollems die het zoente simmer leeg. Er zijn net meer genoeg leerlingen. Potentiële keepers kunnen inschrijven voor op zijn minst €150.000. Maar wat maak je ermee? Ja, volgens de vergeerde bestemming is het maatschappelijk, maar de gemeente is wel reden om mee te werken aan een wijziging van het bestemmingsplan. Daar wij niet werken. Jan van der Kuur, wie jarenlang zelfs docent op Gielgworde. Nou is hij voorzitter van het dorpsbelang. En een verbouwing als Wenhoes zocht hij wel zitten. Wat jonge mensen die dan ambitieus hun werk of hun weinig hier realiseren kunnen. En dan hoop ik echt op een beetje een jong gezin, want dat jouwt weer wat levendigheid in het dorpen. Kun je onjan hoe volle belangstelling dat er nog is? Nou, dat doen we niet. Nee, zie je het al? Of, nee. Nou, onder het zien. Ja, er zijn enkele belangstellingen, zoals dat zei ze maar. Ja. Basisschool de Mannevier in Kimzut ging in 2016 dicht. Ik dat gebouw is toch Zuidwest-Friesland te keer zetten. Ik voor op zijn minst €150.000. Nou, als je industriële toepassingen, dat is uit een boze natuurlijk in een dorp. We gaan er gewoon voor dat er bewennen wordt. En als die bewenners dan een liets ding erbij hebben, zijn er een atelier of wat oors, werk aan huis, dan kan dat gewoon. Voor 12 maart moeten alle gariemakkers haar melden en onjaan wat ze voor de school jaan willen. Daarna worden de sluiven iepenen en de keepers onwiest. Maar Jeroen Menage houdt wel werk. Er staan nog een stuk of 6 op stapel naar de goede vakantie. In augustus komen er nog meer scholen vrij.